Dus jij kan het beter dan de aanvoerder van Ajax? Ik denk dat hij een grapje maakt hoor. Het moment dat bij velen nog op het netvlies gebrand staat, is het hooghouden van Richard Witsche tegen Feyenoord. Arvelat. Witsche, oh, Gerry Muren, maar dan in veelvoud in kwadraat. Gerry Muren in Bernabeu. En naar aanleiding van deze actie is de Richard Witsche bokaal in het leven geroepen. Voorafgaand aan iedere Eredivisie thuiswedstrijd probeert een jeugdspeler van Ajax zo vaak mogelijk hoog te houden. En afgelopen zondag tegen AZ lukte dat Sjan maar liefst 2245 keer. Reden voor mij om hem even op te zoeken. Is wel een baasje en dan mag hij alsnog even een momentje, want er werd een streamend fluitconcert omdat hij eraf werd gehaald. Want we gaan uiteraard zo dadelijk beginnen. Ja, en hij is hier in de hal. Hij is natuurlijk aan het hoog houden. Sjan, hoeveel zit je? Niet zoveel. Nog niet zoveel. Hoeveel reacties heb je gekregen na zondag? Best wel veel. Maar niet alleen ikzelf, ook gewoon mijn familie en zo. Ja, wat zeggen ze dan tegen je of tegen je familie? Superleuk gedaan of goed gedaan, dat soort dingen. En hoeveel weken heb je dan geoefend voordat je in de arena stond? Met de bal, waar ik mee ging hoog houden een weekje. En gewoon van tevoren heel vaak in mijn vrije tijd. Hoe zenuwachtig was jij? Voor de wedstrijd had ik wel spanning, maar als ik die hoog hou, dan let je alleen op de bal en dan heb je niet zoveel spanning. Jij was op een gegeven moment heel lekker bezig en toen zei ze tegen jou, Sjan... Goed gedaan, maar sorry, je moet stoppen, de wedstrijd gaat beginnen. Wat dacht je toen? Ik vond het niet zo heel leuk toen we stoppen. Maar wat was er gebeurd als we je gewoon door hadden laten gaan? Gewoon tijdens de wedstrijd, gewoon nou, als Sjan lekker doorgaan? Hoeveel was je dan uitgekomen, denk je? Ik was lekker bezig, maar ik had ook wel een beetje lamme benen, want je doet het wel 20 minuten lang. Dus ongeveer nog wel 100, 200. Ik zag dat Matthijs de Ligt ook even tegen je aan het praten was. Ja. Wel goed spelen. Dat veel, hoor. Ik heb 48. Hey. Dus jij kan het beter dan de aanvoerder van Ajax? Ik denk dat hij een grapje maakt, hoor. Het record staat nu op 2245. Gezet door jou. Ja. Ja, gaat iemand het nog verbeteren? Misschien kan het nog, maar als het gebeurt dan... aan de ene kant moet je blij zijn, maar aan de andere kant dan baal ik wel hoor. Wil je nog wat zeggen tegen de volgende? Veel plezier en succes en zet hem op. Kijk, dat is sportief hè. Dankjewel Sjan. Alsjeblieft. Goed gedaan. Dankjewel. Inside Ajax. Iedere vrijdagavond op Ziggo Sport. Gratis voor Ziggo klanten.